Hallo allemaal, dit is alweer het 16e journaal. Lekker weer en nuikjes. Vastelavond is al een tijdje aan het borrelen, maar het is nog geen 11e van de 11. Augustus was de maand dat Jan bekend maakte dat hij gaat stoppen bij Ronezen. De heren zijn druk bezig met het zoeken naar een vervanger, maar Jan blijft dit seizoen nog zeker op de bühne staan. De kinderclubjes op Maastricht zien weer een project aan het opstarten, dus binnenkort meer uitsturen. En de knievel, oftewel Jackie, die gaat met van alles komen, maar ja, wie normaal, top secret hè. Marinelle komt met Die Spatzel. De opnames voor de Duitsstalige CD zijn afgerond en binnenkort kan alles aangeleverd worden bij Sounds United. Vermoedelijk zal neben de full CD de single Wir lassen uns nicht unterkriegen uitkomen. Het werk gaat goed door voor de dames, ook de Nederlandse CD komt eraan. Die wordt gepresenteerd op 2 november in Café Het Vestje te Bergen ter Beek. De volledige programmering hiervan is nog niet bekend, maar collega-artiesten is Ricky Lee, Wendy Rivers en Lola Lee hebben al toegezegd al met te werken. De nieuwste track van Sandra is al online. De dancecover van Fleetwood Mac's Sarah is te vinden via YouTube. De tweede productie voor Sandra is ook al in de planning. Welk nummer dit gaat worden is een verrassing. Erik Kruts. De nieuwste track van Erik Kruts is sinds 30 augustus op YouTube te vinden. Can You Feel It? De Jackson cover is geheel nieuw voor de fans en de luisteraars van Erik. Er wordt nog nagedacht om deze download single uit te brengen. Lola Lee en Monsieur Maurice. Het gezamenlijk project van deze beide kanjers werd in september opgenomen. De titel Zwarte Lola werd uiteraard omgezet naar Blonde Lola. Ja, waarom zou dat zien? Goed nooit. De Kelpense Drijmansformatie heeft hun eerste nummer al klaar en komen in oktober terug voor de opvolger. Duizenden en één nacht staat inmiddels online. De heren gaan nu voor het nummer Waanzin. Geweldig van hulle. De tekst wordt dan natuurlijk aangepast in het Limburgs. Gabriella Massa. In september komt Gabriella Massa in de coverversie op nummer van Destiny. Een nummer van Jennifer Rush uit de jaren 80. Gabrielle werkt al enkele jaren voor Jennifer Rush als backing vocaliste en is met haar regelmatig op diverse wereldwijde podia aan het werk. Tevens is hij iets gast geweest bij Marinella voor opnames van enkele backings op haar eigen repertoire. Wendy Rivers. In oktober gaat Wendy Rivers een nieuwe CD-album via Marinella Music uitbrengen en presenteren. Deze Engelstalige CD zal de verzameling worden van alle tot nu toe uitgebrachte en niet uitgebrachte nummers. Wat er weer nog op komt te staan, zal een verrassing blijven. Lima Project. Dit is een gezamenlijk project van Rick en Marinella Music. Door deze samenwerking is onlangs de titel All Night Long, I Like It, opgenomen. Vrijwel direct daarna pikte Sounds United dit op en bood een titelcontract aan. Het resultaat daarvan is dat deze track op 13 september uitkomt in Duitsland, Zwitserland, Oostenrijk als downloadsingle en wereldwijd op de downloadcompilatie. Milestone komt met een voorbode van de nieuwe CD van Peppy Graaf uit. Marleen Rutte was ook in de Milestone studio. Alleen Mols komt met een serie nieuwe nummers en wel op zijn Duits. Paul heeft bij Milestone Bara Bara opgenomen en Zichum is onderweg naar de presentatie en komt met een voorbode en wel pluk vandaag. En Marley schreef een mailtje met 27 oktober, zondagmiddag vanaf een uur of 3 tot een uur of 8 organiseert Zichum een CD-presentatie in de Redoute van de Bonbonnière. Dit alles onder de noemer van Zichums Maastrichter Metzingmiddag. Gratis entree. Naderend vervolgd. Groetjes Marley en de rest van het tune. Al goed gekomen natuurlijk Paul Welennummer, want die blijft maar bezig. Danny Verenbach zingt over vuilste god voor deze wereld. En Ludie van Dijk van Fiesta Records heeft een adres gevonden en hier zweven op de woord. Ook Monique en Jean hadden een nieuw nummer, Dans met mij. En Erik Kruts bracht ook nog zelf een nummer uit, een vrolijk liedje. Lekker dansen. Paul Welen. Dröme sind gemacht, Dröme sind gebracht in de Herz van de Nacht. Aber wenn je zie, kann me dat niet kriegen, maar me wünscht sich noch mehr. Maar is me eenmaal voet, guddet in en woed. Alles waar mens glaube, je doet zeer door.
Träume, dat er feest nicht op de kop steht. Erik Kruts. Dit liedje is gewoon een vrolijk melodietje. Dit liedje zit mij in het hoofd de hele dag. Dit liedje is van alle songs mijn favorietje. Dit liedje zing ik keer op keer met een lach. Oh, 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 als ik het hoor zie ik weer kansen. Oh, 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 en willen lekker op gaan dansen. Beppie Kraft. Het leven kan heel lastig zien. Niks is echt en val is schien. En wat nu alleen nog telt, of nog gaat de holle veld. Geen mens kan nu voorzien wie het morgen zal zien. Wie de sterren daar nog staan, de licht van us, wie het zal gaan. Iedere dag is een geschenk, puur geluk, wat nodig weet. Rudy van Dijk. In gedachten denk ik steeds terug, dat heerlijke moment. Twee jong hertjes, een goed geluk, de liefde maakte ons blind. Het is lang geleden, ik ben herpiet, prachtige tijden, de schoenen tijd. Weet nog het plaatsje waar ik gewoond, bleek met mich de wereld rond. Zweet met mich met op de wolken, hier wieder weg, door het van de regenboog. Monique Jean. Dat met mij in de boom ligt, dat is nu genieten. Ik wil die beminnen, ik hou zo van die. Dat met mij in de boom ligt, die we alles vergeten. Dan zien we gelukkig, ja die ben ik. Marleen Rutte. Het is het moment, de party is nu begonnen. Show die danstalent, de avond is gans van ons. Dit is het moment, kan toch lekker goed die dag. Het plezier zit erop, even niks aan de kop, ja dit is het moment. De zonneavond vol plezier en zang. Daar hebben we toch heel lang over verlangd. Wie lang hebben we hier niet op gewacht? Voelt het nu al dit wordt laat vannacht? Dit is het moment. Die Spatzel. Einmal auf, einmal und, bei uns geht's immer rund. So ist Leben, einmal leicht, einmal schwer, irgendwie kommt's daher. Halb so wild, heute Sonne, morgen Regen und ein Mittel dagegen. Wird's nie geben, einmal nehmen, einmal geben, du weißt nie wie das Leben halb so spielt. Wir lassen uns nicht unterkriegen, da haben wir zu viel Power. Auch wenn nicht immer funktioniert, was man so probiert. Marleen Mols. Wir feiern eine Party, jetzt geht's erst richtig los. Ein Wiesenfest im Sommer, das ist was man feiern muss. Verliebte Herzen träumen
vrouw weer. Limburgers zijn vies, dat mogen ieder weten. De ganse dag maar werken hem dan zo weer stug ontpleiten. Het weer dat struimt zo riek, brengt ons in hoge sferen. Wij nu tegen nog goed om dit met ons een stuk proberen. Laat ons dansen, samen chansen, ja dat doen wij toch zo geer. We kriegen het steeds heiter, dus we drinken met ons beer. Danny Fehrenbach. Diese Welt ist schlecht und gemein. Das wird heute nicht immer so sein. Das fällt dir schwer mit deinem goldenen Herz. Wie ein Stern, der flimmert bei Nacht. Hast die Leute glücklich gemacht, doch in dein eigenes Herz hat der Teufel gelacht. Viel zu gut für diese Welt, ja das bist du. 1000 Sterne flimmern Tag und Nacht bei dir. Zie schon. Soms gaat niet alles van alleen, soms zit het niks met. Oh, soms zit het niet zo met. Dan maakt een dag niet lang aan gang, maar liever vroeg naar bed. Oh, gang liever vroeg naar bed. Het werk is soms moe, het is niet altijd even veel. Oh, nee, altijd even veel. Dan denk aan die verlof of die snipperdag weer terug. Oh, dat is pas echt geluk. Pluk een dag zolang het maakt. Laat het voor maar wijgen, laat het voor maar wijgen. Lima Projects. Road boy, to dump in them. All somewhere dead. Yeah. Original dope hit. My dope play. All sexy girls inside. Zagaza. Wheel it up. All night long, all night, all night long, all night, all night long, all night long. Oh yeah. People dancing all in the streets. Fabrizio. Well, it is original, strictly original music in the place to keep the place rocking alive. See it, see it. You drinking a cola? En nog geen pairs of shoes. Ich schau mich jetzt Berghaus und schüttle Beat und Gruß. Junior Star Chicks. Waarom de jongens steeds zo dom? Als we zien draaien we om. Of lopen langs heel nonchalant. Toen zijn ze oh zo interessant. Waarom de jongens steeds zo dom? Als we zien draaien we om. Of lopen langs heel nonchalant. Toen zijn ze oh zo interessant. Stiekem kijken en vergelijken. Steeds negeren en dan beweren ze niet te mogen. Dat is gelogen. Jongens zijn niet te geloven. Kijken en vergelijken. Steeds negeren en dan beweren ze niet te mogen. Dat is
Nijkesen. Iedereen maakt foutjes in het leven. Keer de stop het eerste voor de deur. Laat de snoevendag alles vergeven. Lach en geef het leven een scheidkleur. Lach en geef het leven een scheidkleur. Ik wil gelukkig door het leven gaan. Zo wie ik ben en wat ik doe. Dan kan nog geen op mijn tienen gaan staan. Trek me van niemand meer geit aan. Saskia. Zit er soms gaat tegen. Dat het niet zo goed, best niet zo volledig. Laat zien wie het moet. Laat die gewoon en kom erbij. Vul dich happy, vul dich blij, de mos genieten. Geef alles van dit af. De schaapekentjes moeten eraf. Kom die eens heen. Roel Pijls, Ursula Garnier, G. Reinders, Maurice Fermant, Roy Willems, Huub Limbo Express, Gerard Adriaans en Roger Vilva. Allemaal proficiat. Dus netjes muziekjes en filmpjes opschikken alsjeblieft. Schik het naar paparotje@gmail.com en het wordt verwerkt in de journaal. Op naar oktober. Je kunt me ook volgen via Twitter of Facebook.